komt naar jou ta. Jawel, maar de jinnigste echte heer caravan. Roenom in de provincie doet de caravan op zoek naar bijzondere meesken en mooie verhalen. Ik zei, caravan en goed, ja, dat was voor televisie weer dat. Ja. Nee, ja, dan moet ik maar even kijken. Zeg eens wat. Zeg eens wat. Poes, Poes. Goedemiddag. Serieus, er prachtig uit. Nou, dankjewel. Ik denk bij mezelf, wat is dat nou weer hier in Sint-Anne? Dat moet je even zien, nou. Kun je iets meer vertellen hoe Sint-Anne? Wat is het voor dorp? Ja, het is een prachtig mooi dorp. Het is een levendig dorp. Dit is toevallig het kermisweekend. Mijn stem is een beetje minder op het moment, maar dat maakt verder niks uit. En hoe zouden je de meesten uit Sint-Anne kunnen omschrijven? Wat voor type meesken ben het? Ja, dat ben ik gezellig mensen. Altijd alle met elkaar en leuk. Nou, hoi. Hoi. Door hier langs uw caravan en hoe tocht? Ja, dat is Omroep Friesland. Ja. Hier ken ik. Dus je bent een beetje een fan van Dasjan. Ja. En de tocht van ik stop en ik wil mij hem op de foto. Ja. Waar komt hij uit Sint-Anne? Nee. Waar komt Zwaai? Groningen. We zijn hier op vakantie. Hey, en wat is er zo mooi aan Sint-Anne? De kermis, wat we nu hebben. Ja. En daar kun je straks ook wel naartoe gaan. Jullie moeten even langskomen en wij gewoon. En bij het land. Kun je ook wel even langskomen. Oké. En ook even op mijn werkgever langs. Oh. En Patek. Ja? En jullie kunnen straks wel even praten en met de winkeliers hier. Ja? Maar dan moeten we hier de hele week blijven, denk ik zo ongeveer. Ja, dat kan Ja. wel. Jawel, hè? Dat kan wel. En dan zetten we de caravan neer en dan blijven we hier slapen. Ja. Dat komt net zo vaak. Nou, goeie. Nou, goeiedag. Goeiedag. We zeggen een heel nieuwsgierig winkeltje. Ja, zeker. Dat mag ik wel zeggen. Ja, dat jaar ik wel eens vaker. Ja? Dat is ik net zo gebroekelijk natuurlijk. Hè. Dus Nee. Zo'n iets winkeltje in zo'n dorp als Sint-Anne. Oh, hoe ken dat? Ja, dat komt omdat ik zelf een vakmuzikant ben. En ooit ben ik een beetje noodgedwongen wat in een handel rollen, zei maar. Dat is inmiddels 24 jaar in. Ja, ik ben al afgestudeerd hornist. Ik krijg als Sjoerd, toevallig klant die bij me in de winkel zit. Ik een hornist van, mag ik het zeggen? Ja. Johan Willem Vries, ook kapel uit Assen. Maar de horen, wat is er zo mooi aan? Ja, ik zou zeggen, we kunnen het demonstreren. Nou ja, ik ken hier zien letten. Ondertussen komt er nou een klant binnen. Ai, daar. Ik heb een paar stembuisjes hier, Tjepke. Ja, hartstikke goed. En die heb ik even net in de folder. Ja, Mag ik even doorlopen? Ja, weet je ja, wel, toch? natuurlijk. Ja. Ik repareer hè. Dingen die ik zelf althans dwang ken, die repareer ik zelf. En hele grote klussen. Als dingen weet ik het gereedschap net voor her, dan besteed ik het uit. Het beste man. Nou, hoi. Beste, hoi. Zag je het hier dan wat je? Dus het is wat, hoe mag ik het zeggen? Het is wat gemoedelijk, zeg maar. Lies winkeltje en dan kun je eens even, een bakje koffie erbij. Hij heeft trouwens, ik zin nog een bakje koffie. Nou, we willen eerst wel even wat jaren, Heinz. Doei. Mijn collega is gewoon echt een betere hornist dan ik ben. Ik heb niks bij me. Daar was niks bij, Nee. geen mondstuk of whatever. Helemaal niks. Kom je zonder spul hierin? Hè? Ik kwam wat spullen brengen, joh. Oh, zo. Dat is wat hoort. Ja. Ik heb het horens uitgeprobeerd, die ik maar naar huis nam. Ik heb er eentje thuis houden, die ging nog verder uit testen. Oké. En de oren had ik nou weer omgebracht. Oké. Ja, ik ben leekje, hè, maar er zit verschil tussen. Ja, bij verschillende model horens. Ik krijg verschillende model auto's, drietal gamma. Het ene die het oors dan de oren. En dit weer een drie verschillende model horens. En eentje lijkt mij het beste. Ja. De Bugatti of... Ja, van mij wel. Ja. Ja. Ik kijk altijd naar hier in Nunspeet, dat is leuk hè? En nu iets in tanden, nou wat wil je nog meer? Hè? Hartstikke leuk. Nou. En ik zoek nog een vriendin. Oh, Een jonge blondine. en wat is dan jong? Tussen de 25 en de 45, zeg maar. Oh, ja. Goh, en moet ze nog meer eigenschappen hebben? Ja. Wat vind je belangrijk? En van Nederlands muziek houden. Nederlandse muziek. En van voetbal houden. Ja. En dat soort dingen. Nou zeiden we wel wat tegen, nou dan zet er een heercaravan, hoor. Ja. En wat denkt dat dan? Een heel grote cameo, hè? Ik zit hier bij de vrijwillige brandweer van dorp. Ja.
En wij kunnen wel mensen gebruiken. Oké. Dus ik denk, dan doe ik ook meteen een oproep van mensen die bij de brandweer willen. We hebben 2 en 3 juni open daar hier bij de brandweerkazerne. Dus als ze ons zien willen, dan iedereen is hartelijk welkom. En voor zo letterlijk bij de brandwacht? Nou, altijd kind al. Ja al, hè? Ja. Dat lijkt niet wel mooi. Ja. Wat vind je er mooi dan? Gewoon mensen hun levens kunnen redden. Een soort van heldversie. Wat ben je van elkaar? Vriend en vriendin. Oh, oké. Ja? Ja. Zo. En dat al lang? Nou, 5 jaar. Nou, goeie. Ja, goeie. Je mag wel mooi in elkaar zitten. Sorry zo aan. Wij zitten vaak tegen elkaar aan. Ja? Dus. Oké. Wij zitten vaker tegen elkaar aan. Ja? Ja. Je bent steltje? Ja. Ja, dat is mooi. Maar je moet wel even de microfoon even naar de buurman, naar je vriend. Man? Goed. Is het man of vriend? Vriend eigenlijk. Oké. Ja. Je bent nog net trouwd? Nee. Nee. En dat gebeurt ook net meer, denk ik. Maar. Nee, We kennen elkaar al 36 hier, dus... Nou, ik zit zelf in de stationaire motoren. Dat is mijn hobby wat. Ja, ik rijd een motor met mijn leeftijd. Ja? Hoe oud ben je dan? Ik ben 69. Maar je komt hier uit het dorp? Nee, ik woon op Ouwendijk. Techniek is heel eenvoudig. Dat vind ik het mooiste eraan. Je kunt zelf nog een beetje behapsnurken gaan steken. De auto kan ik een motorkap boven doen. Ik kan hem lekker goed beneden doen. Maar ben je hier prot aan het Nou, de laatste tijd wat minder, maar ik ben meestal wel even bezig in het hak. Ja. Want ik leef nu met broer, mijn zuster zit in de buikelaar. Oké. In Santana, want die kon niet met trap lopen. Dus anders meestal was ik over naar de koffiedreppel in het hak. Maar ja, we moeten avonds ook wel meten, dus dan moet ik spel op tafel komen. Dus, Je hebt nog genoeg te doen, zeg maar. ja, ik ga genoeg te doen. Ja. Maar ja, het draaibankje moet ook benut worden. En dan duurde de dagen zo lang. Je kunt ook altijd niet achter de computer zitten. Dat is dit mooie werk. Hè? Maar van een vrouw is het nooit kaam. Nee, dat niet. Ik begon te motorrijden en dan, toen waren we elk weekend voort zo wat. Toen toch hierheen, toen toch daarheen. Ik heb me er ook nooit aan bekomen. Het was me later ook wel het zin in dingen. Het laatste jongens, toen in de 50 jaar, zo laat me mooi zo. Aan de ene kant is het misschien wel jammer, maar aan de andere kant heb ik er ook wel vrede met. Ja. Maar heb ik ook geen verantwoording in gehad leggen. Ja, tot je broer af en toe. Nou, ik ben even afgezakt vanwege mijn route om het beeld van Rembrandt van Rijn op de foto te zetten. Dat is mijn watermerk voor de foto. Wij komen hier wat vertellen even over de Rembrandtmarkt. Oké. Ja. En wat is dat, de Rembrandtmarkt? De Rembrandtmarkt is een kunst- en cultuur curiosa markt straks 5 augustus hier in Sint-Anne-parochie. Dan zijn we altijd helemaal in de stijl van Rembrandt. En bedankt. En aan de kijkers. Nou ja, wie weet kijkt er een leuke dame tussen de 25 en 45, blond. En grote posten. Oh, dat ook nog wel? Ja. Oh. En slank. Nou, ik hoop dat ze kijkt. Hoop ik ook. Het is mooi dat ik even in de caravan mocht. Wie had tegenwoordig, ik zal dan uitzien. Die jong, dan wordt het uit zo'n leuk. Ja. Maar als je die hebben we al lammetjes met. Dus oh ja, ja, dat zal misschien dan ben je wel in een wat oren staat, denk ik. Dat zal misschien wel even nog een puntje worden. Maar als je kent waarom zien, hè, dat is altijd belangrijk. Ja, online, YouTube, overal staat het wel. Nou, hier heb ik altijd nooit jongen. Geweldig. Dit weer. Oh, het was er.